Een uitermate trieste joen voor Cambuur juist op het trainingscomplex van AZ in Weidewormer. Hier is de onval die door de rechterkant opzet wordt terug AZ. Goedemakers zet de bal voor en daar is het voetje van Mihalik. En na een paar minuten is het al 1-0 voor Jong AZ. En zo niet er wanhopig van worden, want het zou het opmaat wijzen voor een uitermate minne prestatie van Cambuur. Dit is Sam Hendricks die bal aanneemt in de 16 meter, maar ik nice shit. En zo kreeg Cambuur maar net vat op de chinstander. Dit is symptomatisch voor zelfs dit poer minder schot van Konrad. Dat zei het alles. Dit is Kenzo Goudmijn. Let op, het is de zoon van Kenneth Goudmijn. Oud Cambuur passeert even Treijerman en luidt hem in de hoekendel. En daarmee komt AZ op slag van rest op een 2-0 vastsprong. En dit is het vasthouden van Steenvoorden. Die pakt Mihalik bij het shirtje. Wat krijgt hij? Geen reet hier Kinjer, maar hij krijgt uiteindelijk maar geel. Dus Cambuur bloed mij alweer steen. Dit is Van Kippersluis die de bal voor de voeten luidt van Sam Hendricks. De debutant die zit op de latten. En het schot van Molen gaat uiteindelijk 4 uur. Cambuur weer in de tweede helft wel een proto aan de bal. Creëerde echt wel wat meer als in de eerste helft. Dit schot van Steenvoorden bij Gelieks. Hier een better lot verzinnen. En dan komt de voorzet hier van Jones. En dan komt het handje aan van Henry Weigels, de centrale verdediger. En dan mooi Van Kippersluis de 2-1 aantekening. Maar het is te let en Cambuur blameert hem maar dit 2-1 verlies. Ik denk dat elk woord te veel is. Ja. Wat moeten we hiervan zeggen? Het was eigenlijk verbijsterend, hè? Ja, ben ik met je eens. Ik begrijp hier helemaal niks van. Te slap beginnen, dan loop je daar achteraan. En als je dan niet in staat bent om je er overheen te knokken en overheen te vechten als team, ja, dan ziet het er heel aanmoedig uit. Wat een rotweek. Ja, gelukkig spelen we weer heel snel en dan kunnen we het weer van ons afspelen vrijdag. Maar dit is, ik heb er geen goed woord voor over.